Komt hem nu tegemoet. Maat. Hoi. Jij moet lachen, omdat ik dit op heb. En dit is gewoon mooi. Dit is nice. Dit is goed. Dit is tof. Yes, man. Super tof dat jullie weer kijken naar deze gloednieuwe video op mijn kanaal. Mijn naam is Bjorn. En ja, in deze video heb ik een achtervolging voor jullie. Dat is eigenlijk het vervolg op de vorige video. Die zal ik even in het i'tje zetten. Ik weet niet waar die zit, daar of daar. Maar in ieder geval was het vervolg op die video. Die Fransman die gaat er vandoor in de Mercedes G-klasse. Schiet vanuit die auto op ons en beukt ons. En ja, bij het beuken konden wij gewoon doorrijden. Wielkassen waren vrij, dus we zijn gewoon doorgereden. Dus mocht je afvragen van, ze worden toch gebeukt. Ging heel langzaam, dus het kon gewoon. Maar dat zien jullie verder allemaal wel, dat gaat verlopen. Voor nu, doe zeker te weten even een blauw duimpje omhoog. Abonneer ook zeker te weten even hier beneden. Want we hoeven nog echt maar minder dan 100 abonnees voor die 5000. Dus deel lekker de video met je vrienden en je vriendinnen. En dan gaan we nu gewoon lekker starten met de video. Veel kijkplezier. Links, nou tegen Excusebord Park Garage, stopt. Veiligheid. Ja, 0501 neemt er over, heeft zojuist geschoten, brake checkt ons op de San Andreas Avenue. Let nogmaals op je eigen veiligheid, schiet vanuit het voertuig over. We rijden aan de Vespucci Boulevard inmiddels. Gaan daar rechtsaf richting Rode Garage over. Gaan direct weer rechtsaf de bovenkant op richting het FIB gebouw. Gaan linksaf. Low Power Street gaan weer terug richting de San Andreas Avenue over en gaat weer terug, lijkt ons een beetje te trollen op dit moment over. Gaat rechtsaf richting het ziekenhuis, rijdt het parkeergarage in aan de San Andreas Avenue, rijdt nogmaals de volgende parkeergarage in aan de Alta Street over. Gaat daarna weer rechtsaf richting de Power Street over. Gaat linksaf terug richting Blokkenpark over. Gezien. Rijdt ter hoogte van Blokkenpark Garage. Slaan rechtsaf richting Blokkenpark Bank. Gaan rechtsaf langs Blokkenpark Bank over. We rijden op de Vespucci Boulevard richting Rode Garage. Draait weer om terug richting Blokkenpark over. Die mogelijk afblokken en beetje weer starten. Gaat rechtdoor richting het oude hoofdbureau aan de Vespucci Boulevard. Rijden de brug op richting de AWB over. Gaan rechtdoor nu ter hoogte van AWB over. Zij rijden nog steeds rond de 120 km per uur over. Gaat off-road langs de winkel vlakbij het AWB. Amarok erachter. Amarok overnemen en die mogelijk over. Ja, rij hem achteruit, rij hem achteruit. Ja, Randje Boulevard stuk vanaf over. Terug hier omhoog. Naar rechts. Kijk, we rijden richting de Eppertij, Randje Boulevard, noordoostelijk richting. Gaat we schieten, pas op. Ja, Rolf gaat schieten. Kijk uit, kijk uit. Ja, schiet weer vanuit het voertuig over. Let nogmaals op uw eigen veiligheid bij het stilstaan van het voertuig over. De 0501 neemt weer over, rijden Mirror Park Boulevard ter hoogte van de Ippertheide inmiddels, gaat mogelijk richting de Dam over. Ja, positief, neemt afslag Dam. Amarok overnemen indien mogelijk. 0501 rijdt om richting de snelweg over. 0511 richting A50 over. 0511 leeg tank over. Vernomen, kunt u daarna doorrijden naar de A50? Ja, positief. Waar moet ook zo tanken trouwens? Kut. Iets minder dan een half. Oké. Ja, zolang we aan de andere kant zijn, dan zijn we een soort van safe. Dan kan er natuurlijk ook nog hier af, hè? Ja, het zit de hoogte van de dam. A50.
Oké, okay, we moeten door naar de A50. Ja, 0501 rijdt via de A1 richting A50 over. Nou, man. Top je snelheid. Zet de sirenes even uit, dan kan die ons in principe niet horen aankomen. Als we hier gewoon blokken, stappen we gewoon uit met vuurwapen gericht. Wel staat gekomen. Potver. Ik ben hier op mensen aan het schieten. Ik bedoel niet op mensen aan het schieten. Ja, blokken, zet hem hier maar gewoon neer. Blokken hem hier maar af. Dan gaan we gewoon... Richting A50. Iets verder nog, dat, ons, dat we hem voor de bocht zeg maar hebben. Ik heb wel 6 rijdt op. Nee, terug. Ah, achter. Ja. En je kan niet ons heel makkelijk zien. True. Oké, zet hem. Ja, true. Zet hem maar voor bij de volgende bocht, inderdaad. Ja, 0501 staat net voorbij de A50 op de zandweg over. Komt hem nu tegemoet. Maat. 0501 wordt volledig geramd, jongens. Let echt op je eigen veiligheid over. We kunnen niet veel langer met deze auto rijden. Nee, dat klopt. Oké, ja. Uitstap. Stop. A50 zuidelijke richting. Keert om, A50 noordelijk. A50 noordelijk. Godverdomme. Waar moet een nieuwe auto pikken? Ja, dat klopt. Reed redelijk langzaam. Oké. Probeer dan maar. Terugkomen op het ja, hier terug. Staat daar. Rijd verder, noordelijke richting. Wil je hiermee doorrijden? Ja, we moeten. De 01 neemt leiding, het voertuig stopt. Eventueel idee om op de banden te schieten, vraagteken. Is eenmaal gedaan, doorrijden. Ja, LA kan overnemen. Ja, 0501 zit er weer achter, kan het... Mogelijk niet heel lang met vol als in het voertuig de bumper aardig loshangt. Blijft er voor nu nog heel even achterrijden over. Ter hoogte van waar rijden jullie? We rijden op de A1 ter hoogte van het windmolenpark over. Net hemelsbreed aan de gevangenis ongeveer over. Hoe ver zijn jullie uit 0511? Ik denk zo'n 1,5 kilometer van... Ja, is gehoord. We gaan weer terug richting de stad op de A1 over. Niet de stad, negatief links, de A50. We pakken links de A50 weer terug over. Hij ja, gaat de stoppen, hij gaat schieten. Staat op de A5. Op de A50, ik pak hem daarop. Amarok terug, Amarok. Hij rijdt terug. Weer terug richting de andere kant mogelijk. Hij rijdt tussen de middenberm. Ja, positief. Terug A1 noordelijk. Zet hem hier, ja. Zo, tering. Oké, hij rijdt hier door. Ja, voeg hem hierbij. Naar rechts. Top, gas. Vol gas nu. Ik hou mijn gordel even los hoor, dan weet je dat. We kunnen snel uit de afslag kan schieten. Spring je dan straks maar uit en schiet maar een band. Als hij neemt weer de afslag Sandy Shores. Gaat daarna weer terug de snelweg op over. Net gefixt. We rijden ter hoogte van de winkel langs de snelweg op de A1 over. Gaat weer terug richting de stad over. Op de A1. Gaat daarna weer van de snelweg af bij de winkel langs de A1 over. Gaat off-road, graag de Amarok er weer bij over. Oké, ik ga nu gewoon kunnen proberen niet verder pikken. Ik ga proberen te schieten nu. Stop. Ja, de 01 hier, die wordt paraat gesteld over. Ja, 05 kan niet verder volgen. Gaat off-road richting Sandy. Oké, hier volgens. Ook heeft zicht over. Ik hoop dat we. Oké, we moeten nu even auto wisselen. Ja. Dit is het moment. We zijn weer 05 gesteld zijn al. Actie momenteel. Jezus, wat is dit vet, gast? Ja, dit is wel ziek. Aan de kant. Oké, hier volgens even, ja. We zetten deze auto gewoon even daar neer, dan maakt ze hem een andere keer. Hier rent iemand, is dat hem? Ja, eenmaal schot op banden gelost, rijdt richting de Sandy Shores over. Hier even remmen. Hoogte van over. Handpad opgegaan, richting de spoorweg. Niet helemaal parkeren, dat duurt te lang. Nee, gewoon even neerzetten inderdaad. Ja, dat is goed. Is
vernomen. Vanuit de plaats. Zo'n schiet op mij. Elke richting het AB. Niet hier, want we kunnen hem niet wisselen. Ja, Raya. Marina Drive. Overkant spoorwegen, tankstation HB. Tankstation HB, dat is hier. Ja. Achter u, 11, achter u. Het richting greep ziet over. Oh, dat is de andere kant op. Ja, ja, oké. Okay. Moeten we hier zo naar rechts en dan... Als je kan, mag je voorbij steken en afrem over. Gooi sirene erop. Snel me. Ga terug off-road. Ja, de 47 moet eerst echt even nu. Nou, hoor. Daar komen we zo links voorbij. En die... No. Ja, ja, daar rijdt ze. Verderop. Oh, daar rijdt hij. Rechtdoor, rechtdoor. Ja, 05 naar 1 neemt weer over. Rijdt op East Joshua Road. Richting Grape zit over. Zitten nu ter hoogte van de... Wat is dit? Kerncentraal of zo? A1, we gaan rechtdoor. Ga rechtdoor het industrieterrein op, langs de Eindhoven. Nou, genoeg afstand op het rechtdoor, voertuig. Ja, rechtdoor, goeie. Kijk, maak mijn hoorn alvast los. Even kijken, waar zit hij, waar zit hij? Ah, rijd door. Ja, oké, okay, goeie. Dan gaat weer A1, denk ik. Ja, dan 29 af van dienst, schoten witte G-klasse. Iemand de zitrep. Steve rijdt op dit moment A1. Terug. De hoogte van Grape. Ik ga banden lekker proberen te schieten. Zo'n red off-road. Oh, kut. Het zegt op dit moment ook. Rij. Ik reed die noord of zuid. Ja, 0501 heeft hem nog in het zicht. Rijdt op de Union Road, noordelijke richting over. Zeg A1 rechtsaf noordelijk. Rijden Polito. Rechtsaf de A1 op, richting Polito over. Snelheid 190. Draait om. Draait weer om. Draait om. Op de A1, terug richting Sandy Shores over. Kan een blokkade van auto's op te zetten. Die heeft geen blokkade over. Geen blokkade. Hij is tot alles toe in staat. Als je hem blokkeert, dan rijdt hij gewoon vol tegenaan. Hebben wij net ook ervaren over. Geef aan als hij voor net voor Sandershorts afslag is. Ja, hij is nu richting Grape Street aan het rijden over op de Union Road. Rood, we zijn nu... Ja, precies. Ja, rij maar rechtdoor. Plank gas nu. Positief, rijdt Onius Farm op. Klopt daar aan wat schieten. Probeer hem in daggebied te houden. Dus nooit door een bepaalde kant op te leggen. Hij loopt. Hij is echt lopen. Ik wil dat iemand daar de leiding op zich neemt en het 360 graden maakt. Want het hele gebied afgesloten is, er mag geen deur in of uit. Ja, deur alleen neemt de leiding. Maar deze moeten dichtzetten, terug. Blijf staan. We moeten er hier één van dichtzetten, één van de twee. Kijk deze weg. Oké, luister, er is hier net geschoten. Ja. Ik stress bro, ik zweer het. Kom snel. 0501 staat aan de Grape Street Avenue, heeft twee ingangen in het zicht over. Is vernomen over, bedankt. Wij zelf aan de O'Neill Way westzijde over. Ik ga ook gewoon uitstappen zodat ik gelijk kan schieten. Idee om een van de banden uit voorzorg lek te schieten, vraag ik nog. Ja, positief. Doe maar. 206 in je rood zuidoostelijke richting over. Achterkant huis. Hey, anders even omhangen, Bjorn. Ja, nu wel denk ik op zich inderdaad. Want ja, gaan we even omhangen. Rechterzijde, want vroeg dat je zijn lekjes goed over. Oh, kut. Dan zit in het huis. Hey, joh. Dat is de lak van mijn auto, Pik. Sorry. Ik had het verkeerde vest aan. Hey, we moeten die andere hebben, Pik. Die Waarom? Andere uitgang. Ja, kijk, toch wel, hè? Ze zijn daar. Ja. Ze zijn maar bij maar die, zit die linkerkant van het huis van ja, ze kunnen ook via deze eruit, hè? Daar, zo. Maar rij maar door. Als we ze allebei gewoon als we allebei in het zicht hebben, zijn we safe. Goed, is het ook echt. Yes, zoals jullie zagen, reed de G-klasse een boerenterrein op. Hier hebben wij uiteindelijk niet heel veel aan kunnen bijdragen. Wij hebben een weggetje dichtgezet. En daar is het bijgebleven eigenlijk. Uiteindelijk is hij wel aangehouden. Alleen hebben wij daar niks van kunnen opnemen. En staat het er dus niet op. Ja, dus dat eigenlijk. In ieder geval heel erg bedankt voor het kijken naar deze video. En ja, ik check jullie weer bij de eerstvolgende livestream video. Later.